Dat is ik voor het Klaas. Cora! Ja, Erik. Dat kon het missen. Sinds Cora is tot een koud. Nee, ik ben altijd wie ik eet. Nou, als je Bokwerd wie een dorpje, dat wie betocht door Ring van der Velde. En daar wie alle weken weer de vergadering van plaatselijk belang. En dan kon Rink in dat stikje, in dat fungeerde dorp. Maar het bestier net, maar het hier besteden kan, want het is typisch Fries dorp. Daar kon er de interne problemen die er waren, die kon er daarin kwijt, in zijn dorp, in zijn meerschap. Maar hij kon ook dingen van Boekenoord daar droppen en dan daar op de vergadering van plaatselijk belang op raden letten. Het is namelijk zo, wij binnen vregen om het plak van Ljout als culturele hoofdplaats 2018 oer te nemen. Liekers bekend is het in Ljout een soortje, qua organisatie. Ze zijn al een 6e artistieke directeur daar. En de oren die zit alweer te Lieverlee in de USA. In Amerika. Ach, eerlijk God, nee hoor. Het wie oorzet Fries naar Nederland staan. En in die tijd, zeker in de omstandigheden, hier een heel soort Friestalige mensen nou dat mooi om de goede woorden in het Nederlands te vinden. Dus dat weer dan vaak een beetje breek Nederlands. Dat kun je van denken wel hebben, om maar wat te roepen. Dat is water en schreeuwen. En dus daar zit ik een komende kant aan. Maar wij laten het gedupeerde poepjes niet met de brood zitten. We moeten het daarom goed in ons om laten gaan. En dat is ook de reden voor deze extra gaarzit van plaatselijk belang Bokwerd EO. Omstreken. Wat ik zeg Bokwerd, wat denk je dan aan? De stukjes in de kranten. En we hier een buurvrouw die wie echt goed stomme Fries, zeg maar. En dat die het voorleest, dan was het voor mij nog leuker. Die kon het prachtig voorlezen. Ik vond het geweldig. Luidje. Hartstikke mooi. Dus hij en ik die hingen er altijd wel om, weet ik nog wel. We praten ik een beetje Bokwerdse in elkaar. Dat proberen we dan. Maar dat is een plakje toch wel jou, wat verhindert dat. Nou, ik denk dat het het gebeurt. gewoon een bedacht plakje is. Ja. Ik denk dat het een bedacht plakje is. Dat gaat over de 2018, de stad van Friesland. Nou, dus Ja. ik bedoel dat Bokwerd gewoon bedacht is. Bokwerd de belang. Ik vind het met altijd terug in. Mooi chapeaupje, prachtig, prachtig, prachtig. Maar kunnen wij dat als Bokwerd wel handelen? Maria, vanzelf kunnen wij dat als Bokwerd handelen. Wij handelen hier al jaren alles zelf. En dat komt omdat de hoofdplaats altijd voor meester opslaat en wij ons maar moeten redden met de brood. Nou. Er zijn 6 bestuursleden, dus het hele bestuur is compleet, behalve de schreeuw. Er is een oren schreeuwster, dat is Maria, die is Nederlandstalig. Die wennen direct nog maar net, correct, dus die is er nog net zo lang. En die doet de notulen. En dus vaak moeten de Bokwerd bestuursleden het even voor haar even in het Nederlands zitten. En dan krijgt dat Bokwerd dus natuurlijk. Want wij willen er wel achter komen dat een hele jong Bokwerd, dat wordt heel dreig voor het publiek. Beste meester, de provincie staat achter u. Ja? Er is yield bij de roes. Oh, Maria, er is geld bij de ruis. Van de twabbaksmarkt in grote potten maar yield en die moeten wij opmaken. Wij hoeven alleen maar een opzetje te maken, een plan. En dan moet onze artistieke lieder in hier. Ja, en klaar is Kees. Nou, misschien wel Abdul wel. Dat is een mooie jongen, die Abdul. Hè? Vindt mijn vrouw. Oh. Is dat een Turk? Nee, ja, Syrië. Voorzitter, moet ik dit allemaal notuleren? Jazeker, want wij gaan uit de raargat blazen. Bossa, dan ben we ook daar onder ideeën. Is het ook een idee dat wij Joop van der Ende hier, want dat is een professional. Nou, die komt graag maar een musical. Een musical? Dat is een goed idee, Klaas. Oh, ik ben gek op musical. Ik show dat van die Bokwerd, de musical. Leuk, leuk, leuk. Ja, want dan ga je die Bokwerd twakkoor. Dan hebben we het Tjerkenkoor en we hebben nog het Chanticoor hoog is de zolder. Wat we in Bokwerd zitten, daar steen ik helemaal achter. Dus ik zou zeggen, de meesten met zelf komen te zien, dan weet ze hoe Jan en Marijke hoe de culturele haardstad hoofdplaats denken.